Kleuren veranderen. Om de kleuren in het platform of de grafieken te wijzigen, heeft u uitgebreide mogelijkheden op NanoTrader Full. Klik daarvoor op Extra's en Kleuren. Zo opent u de kleurenmanager. Alle elementen waarvan u de kleur kunt veranderen zijn alfabetisch opgelijst. Als u op het gekleurde balkje naast het gewenste element dubbelklikt, zoals hier bijvoorbeeld grafiek background, dubbele klik, zo komt de prisma op. In het spectrum selecteert u een kleur en u klikt op OK om de resultaten te zien verschijnen. Om terug te komen naar de standaard kleurselectie, klikt u op het button Standaard. Eenmaal klaar met uw kleurselectie kunt u het als template opzetten en hier in dit hokje een naam geven. Als u een reeds opgezette template wilt oproepen, dan kunt u het in de lijst selecteren en op Selecteer klikken. Eveneens kunt u een van de schablonen verwijderen door te selecteren en op Verwijder te klikken.